Ja, helaas verloren vandaag. Ik zag ook veel verslagenheid na afloop. Ja, in ieder geval wel echt gestreden tot de laatste snikken. Balen dat we hebben verloren. Alleen ik denk dat we wel als team goed hebben gestreden. Maar het zat gewoon niet mee vandaag in deze balen. Nee, inderdaad, een keer verliezen kan. Maar vandaag was misschien bijna wel een beetje onwerkelijk dat je verloren hebt. Ja, dat denk ik ook. Ik denk als je gezien de eerste en tweede helft domineren wij gewoon heel de wedstrijd. En twee kleine foutjes worden gelijk afgestraft. En dat is jammer. En balen. Ik denk dat dit een heel leuk affiche was. Een goede wedstrijd om te spelen voor de subtop. En die wil je natuurlijk winnen. En ik denk dat we wel veel de bal hadden, gedomineerd. Alleen de kansen moeten we dan creëren. Ja, ik denk dat zij wel goed georganiseerd stonden en dat wij heel moeilijk er doorheen kwamen. Ik denk ook een hele stugge ploeg, hè? Ja, dat zeker. Ik denk vooral als ze voorstaan dat het heel lastig is om dan nog een goaltje te maken. Maar we moeten het gewoon beter doen. Ja, is het dan een wedstrijd om gauw te vergeten? Of zag je hier ook nog wel veel dingen in wat je wel mee kunt nemen naar de volgende wedstrijd? Zeker. Ik denk dat we gewoon goed hebben gevoetbald, goed de bal rond lieten gaan. Ik denk dat we dat zeker moeten meenemen naar de volgende wedstrijd. Nou, ik denk dat we sowieso heel goed hebben gevoetbald. We hebben Wim weer eigenlijk, zoals ik al zei, gedomineerd. Eerste en tweede helft. En dat zij dan twee goals maken, wij één. Dat is kut, maar ik denk dat we wel goed voetbal hebben laten zien. Nou, wat ik zeg, bijna onvoorstelbaar dat je verliest, hè? Dinsdag, tijd voor revanche, denk ik. Dat denk ik ook, dat moet wel. Dat gaan we zeker doen. Ja, zeker. We gaan weer volop erop klappen en die overwinning binnenhalen.